It's the biggest juggling convention in the Netherlands. Het grootste jongleerfestival van Nederland. Het NJF 2017. The biggest juggling convention in the Netherlands. Was 4 dagen lang neergestreken in ons Brabant in Goorlen. Het zijn kleurrijke nerds. Er zijn allemaal een hoop gekke mensen bij elkaar. Wel mensen die obsessief bezig zijn met hun attribuut. Ze hebben allemaal hippie kleding aan. Alle mensen zijn heel gezellig, heel leuk, heel sociaal. Maar tegelijkertijd kunnen ze zich zo focussen dat ze een uur lang met 7 balletjes kunnen trainen zonder zich te laten afleiden door wat in de zaal gebeurt. En die kleurrijke nerds kwamen echt overal vandaan. Nieuw-Zeeland, Mexico, België, Nederland, uit Scandinavië, Duitsland heel veel bezoekers, Engeland. Dus noem maar op, heel de wereld eigenlijk. Behalve heel leuk om te zien, heeft het festival ook een hoog helpt elkander element. Voor jongleurs en door jongleurs. Dat iedere bezoeker die hier komt, en dus ook gewoon betaald voor het festival, dat hij ook workshops geeft om de andere bezoekers dingen bij te leren. En volgens Ivo van Stree kan iedereen het leren. Jullie beweren ook dat iedereen het kan leren. Iedereen kan leren jongleren met 3 balletjes. Het is hetzelfde als leren fietsen. Inmiddels ook wetenschappelijk bewezen, jong leren is heel goed voor je. Er is echt iets wat in de hersenen gebeurt. Je IQ neemt een aantal punten toe als je jong leert. Door jong leren krijg je juist een verbinding tussen je linker- en rechter hersenhelft. En wordt de hand-oogcoördinatie veel beter. Wat is het gekste waar jij mee gejongleerd hebt? Oeh, het gekste. Zijn fakkels gek? Want dan zijn... Ja, vind ik spannend. Stoer. Met mobiele telefoons van mensen die ik niet ken. Fiek trouwens, zullen we dat eens gaan doen? Ja, is goed. Hoppa. Fantastisch. Deze man hier, sowieso. Die vraagt geen mobiele telefoon bij toevallig. Ja, hij wil. Zo ja. Lang geleden. Dus, dankjewel. Ga ermee jongleren. Ja. Zou ik jouw mobiele telefoon ook nog mogen lenen? Ik zei, dat moet je een jongleur vragen. Die heb ik toch bij me hier? Het is jouw telefoon ook, hè? Hij kan helemaal niet jongleren. Ik tril helemaal, joh. Oké, stop dit. The biggest juggling convention in the Netherlands. Was een beetje vreemd, maar ook erg leuk.